Merhaba, Leila hier. Ik ben een moslima, maar van mijn vader krijg ik de vrije keus of ik nu een hoofddoek wil dragen of niet. Hé, hey, Leila. Dag, Jasmina. Wat dan niet altijd het geval is bij meisjes in mijn cultuur. Mijn broer, dat is wel iets anders. Kom, naar huis. Maar ik zit hier met mijn vrienden. Leila, Shimde. Hij bemoeit zich veel te veel met mijn leven. Oké, ik weet wel dat hij dat doet omdat hij mij graag ziet en zo. Maar ik zou toch wel meer vrijheid willen. Waarom zit je met die jongens? Dat zijn mijn vrienden. Leila, ik wil dat je met Turkse jongens omgaat. Ik hoop gewoon dat hij niet meer tussen mij en mijn vrienden komt.